Mijn naam is Sipke Stilt en de grootste passie is het model bouwen van circuswoningen. Nou, dit is een spiegeltent. Het is eigenlijk ontstaan. Ik hier muziekopnames van de Doomzorgel, dat is de Kap Doomzorgel, de Monty. En ik wie al maar dat Doomzorgel aan het bouwen. Maar één keer in het jaar is er in Tilburg een allemachtige grote kermis. Maar ik een stukje ouderwetse kermis hebben ze erbij. Ik vond dat filmpje op de computer. Ik wie vet gek. Een mooie spiegeltent. Wat staat erin? De Monty te brullen. Nou. Alleen nog, ik hier van de buitenkant van die spiegeltent in Tilburg zie ik niks. Maar het interieur wel. Toen heb ik verderop gezien en in België weer een spiegeltent. Daar weer zelfs de plattegrond, daar hielden ze ervan in dat filmpje. Buitenom, ik ben. En van die beide is het dit worden. Mijn beppe weer gek op Friese hinders. En die gingen vaak voor de oorlog naar circus van Helena van Bever, Straatsburger, Kronen. Die in Nederland winnen, want dat winnen ze regelmatig toen in de tijd. En ja, Friese hinders die winnen daar. Nou denken ze dat ik een beetje van datzelfde bloed meekregen heb. Ik kan je wel vertellen, als je dat één keer hebt, die koorts, raad je je hele leven net weer kwijt. Nou, dan ga je over zelfs jouw hele leven mee in het circus werken. Nee, ik ben van de ambachtsschool gekomen in Lauwert. En toen kwam ik aan het werk bij een grote drukkerij. En mijn opleiding is meubelmaken, jacht, carrosseriebouw. En daar heb ik 14 jaar werken in de stempelmakerij. Maar er kwamen grote reorganisaties. En toevallig toen stond er een advertentie van de jouwste wetterspot in de krant. Die vregen een nieuwe havenmaster. Heb ik op solliciteerd. En we kregen het. En dat heb ik 35 een hele jaar dingen. Maar toch, jou wien wel actief, nevens mij, in en rondom het circus. Ja, mijn vrouw leefde toen nog. We hadden een kampeerwijn. Ik die in hoofdzaak tent op en bouwen. Timmerwerk, schilderwerk. Allee, wat lietse putsies. Zodat we voor u de weekend en de vakanties. Als tijdens in school, dan zochten we ze op. En we reden daarheen. Maar we konden net letten. Dat was prachtig mooi.